Niemand vindt het fijn om met negatieve mensen om te gaan. En als dat wel zo is, dan is dit niet het kanaal voor jou. Dat negatieve mensen je op een verkeerde manier kunnen beïnvloeden, is niets nieuws. Maar weinig mensen beseffen hoeveel schadelijke gevolgen het kan hebben wanneer je te veel negatieve mensen om je heen hebt. In deze video geef ik je 10 redenen waarom je negatieve mensen zou moeten mijden als de pest. God, wat een ik haat de zon. Wat? Weer 17 mensen op de intensive care. Jeetje man, dat is toch niet normaal dit? Hé mijn Barry. Of je nog wat nieuws hebt? Ja man. Ja, er zijn weer 17 dood gegaan. Aan dat virus. Ja, en ze waren alle 17 jong. Ja, dus het maakt niet uit hè. Jong of oud, je gaat gewoon dood. Ja, de politie heeft weer een donkere kerel. Ja, dat gebeurt ook elke dag tegenwoordig hè. Er komt de orkaan aan. Ja, er was nog iets. Oh ja, die processierups, die zijn 2 keer zo groot dit jaar. Ja man, dus ja, dat is het leven hè. Zelfs wanneer je negatief voelt. Een positieve houding opstellen is een keuze. En dit kun je alleen maar doen door bewust te zijn en verantwoordelijkheid te nemen over jezelf. De punten waar ik hierover spreek. Microhandy lifestyle design. Palle hippie. Ga toch een echte baan zoeken in plaats van filmpjes maken. Sukkel. Hey mensen, mijn naam is Microhandy en welkom op mijn kanaal waar alles draait om het worden van de beste versie van jezelf. Als ik zeg negatieve mensen, dan kun je vast wel een aantal mensen voor je halen op wie je die stempel kan drukken. Negatieve mensen kunnen irritant zijn. En niemand, behalve andere negatieve mensen, trekt graag met ze op. Helaas kun je niet altijd zo makkelijk van ze afkomen, omdat het niet altijd vreemden zijn die je af en toe tegenkomt. Negatieve mensen kunnen in je vriendengroep of familie zitten, ze kunnen zelfs je ouders zijn of je partner. Naast dat negatieve mensen irritant zijn, hebben ze vaak een veel meer schadelijk effect. Ze kunnen je leven helpen verwoesten en voorkomen dat je gelukkig wordt en je volle potentie benut. In deze video geef ik je 10 redenen waarom je negatieve mensen zou moeten mijden, zodat je niet meer geïnfecteerd wordt met hun virussen. Nummer 1. Negatieve mensen beïnvloeden je stemming. Het viel me als kind altijd op dat elke keer wanneer ik grote dromen had, er altijd bepaalde mensen om me heen opmerkingen maakten zoals dat lukt je nooit of dat is niet realistisch. Vaak waren dit mensen die het beste met me voor hadden. En dat is nog het ergste. Ze hadden zelf niet door dat hun negatieve instelling mij beïnvloedde. Wanneer je mensen om je heen hebt die je vertellen dat je een bepaald doel niet kunt bereiken, haalt dit het geloof wat je in jezelf hebt omlaag. Voordat je het weet, geloof je zelf niet meer in je eigen capaciteiten en is alle potentie verloren om het leven te leven wat je echt wilde. Nummer 2. Negatieve feedback beïnvloedt je gedachten. Ik herinner me nog goed een heel negatief persoon die op alles wel een negatieve opmerking had. Als je net een kind had gekregen en vol geluk was, zou die persoon de eerste zijn die begint over ziektes onder kinderen. Al ben je nog zo mindful en kun je negatieve gedachten van je af laten glijden als de Boeddha. Niemand wordt er beter van in de buurt van zo'n negatief persoon. Wanneer je mensen om je heen hebt die alleen maar negatieve rommel uitspreken, dan laat het sporen achter in jouw gedachtenpatroon. Zie deze woorden als zaadjes, die worden geplant in je mind als je er naar luistert. En wanneer ze uitkomen, dan heb je een hele oogst van geïnfecteerd onkruid. Nummer 3. Ze kosten je energie. Denk eens terug aan de laatste keer dat je een lange tijd hebt doorgebracht met een heel negatief persoon. Hoe voelde je je na afloop? De kans is groot dat je je leeg, down of depressief voelde. Negatieve mensen worden ook wel eens energievampieren genoemd of parasieten. En dat is ook precies wat het zijn. De negatieve energie van een persoon die beïnvloedt je op verschillende manieren. Zelfs in het energieveld van een negatief persoon staan zal je eigen energie omlaag brengen. Nummer 4. Ze beschadigen je reputatie. Negatieve mensen zijn gek op gossips en altijd op de uitkijk totdat je ergens de fout in gaat of iets doet waar weer negatief over gepraat kan worden. Ze staan altijd klaar om verhalen op te blazen en te voorzien van een eigen inbreng, wat je reputatie alles behalve goed doet. Als je veel met negatieve mensen omgaat, dan realiseer je misschien niet dat een hoop mensen ook met jou niks te maken willen hebben.
Wanneer je veel negatieve mensen om je heen hebt, kan dit laten lijken alsof je zelf ook een simpel denkend en negatief persoon bent. Nummer 5. Negatieve mensen leveren geen steun. Negatieve mensen zullen de laatste zijn die je zullen helpen met je dromen verwezenlijken. Negatieve mensen kunnen hun eigen tekortkomingen en geloofsovertuigingen op jou projecteren. Door jou laten geloven dat je iets niet kunt of dat je ergens niet goed genoeg in bent. Het is niet altijd zo dat een negatief persoon je wil saboteren. Soms willen ze het beste voor je, maar helaas weet niemand wat het beste voor je is, behalve jij. Je ouders kunnen bijvoorbeeld van je verwachten dat je een bepaalde studie en baan achterna gaat, terwijl jouw passie heel ergens anders ligt. Wanneer je een andere richting op gaat, kan het gebeuren dat je geen steun meer krijgt van ze, of dat ze je zelfs proberen te stoppen. Dit doen ze niet omdat ze niet willen dat jij je dromen achterna gaat, maar omdat zij ervan overtuigd zijn dat ze weten wat het beste voor jou is. Nummer 6. Het is moeilijk om van ze af te komen. Het is me altijd opgevallen dat mensen die negatieve mensen in hun kring hebben, vaak al jaren contact hebben met deze mensen. Negatieve mensen kunnen goed het slachtoffer spelen en jou het gevoel geven dat je een slecht mens bent wanneer je probeert het contact met ze te verbreken. Wanneer ze weten dat jij een goede luisteraar bent, kunnen ze zich als een parasiet aan je vastklampen en je keer op keer van je energie beroven. Negatieve mensen denken vooral aan zichzelf. Zolang ze iets te halen hebben bij jou, zullen ze altijd om je heen hangen, zelfs als jij eraan onderdoor gaat. Nummer 7. Het leven is te kort. Een van mijn motto's is: het leven is te kort om door te brengen met negatieve mensen. Ik weet niet van jou, maar ik vind het leven heel kort. Het zal niet lang duren totdat je op een punt komt dat je zelf gaat afvragen: heb ik wel echt het leven geleefd dat ik wilde leven? Negatieve mensen kunnen het leven een hel op aarde laten lijken. En het laatste wat je wilt is je leven doorbrengen met deze negativiteit om je heen. Een gelukkig en succesvol leven bouwen kost tijd. En hier heb je niet veel van. Dus laat je droomleven niet vermorzelen door negatieve mensen. Nummer 8. Negatieve versterking. Negatieve mensen zullen je eigen negatieve gevoelens versterken. Wanneer jij klaagt of negatieve gedachten hebt, dan zullen negatieve mensen je alleen maar redenen geven waarom je gelijk hebt. Waar positieve mensen je positieve houding zullen versterken en vergroten, zullen negatieve mensen dit ook doen bij al het negatieve. Wanneer je moeilijkheden of tegenslagen hebt, zullen negatieve mensen je nog dieper de afgrond intrekken. Nummer 9. Ze houden van drama. Ik heb vaak negatieve mensen tips en advies gegeven. En op dat moment leek het dat ze ook echt veranderingen gingen maken in hun leven. Maar dagen of weken later zag ik ze terug met dezelfde drama in hun leven. Negatieve mensen genieten van drama. Ze zijn eraan verslaafd. Iemand zei ooit tegen mij: negatieve mensen hebben drama nodig als zuurstof. Wanneer jij positief kan blijven, dan neemt dat hun adem weg. Nummer 10. Je zal niet groeien. Iedereen heeft dromen als kind, maar het duurt nooit lang voordat ze kapot gemaakt worden. We komen op aarde allemaal met onze eigen talenten en potentie om een geweldig leven te leven. Maar door de conditionering van deze maatschappij worden mensen negatief geladen en die verspreiden dit onderling als een virus. Het gevolg is een mensenmassa die niet het leven leeft wat voor ze voorbestemd is. Negatieve mensen om je heen houden zal je weerhouden om de beste versie van jezelf te worden en je beste leven te leven. Als je groei wilt in je leven, zul je afstand moeten nemen van negatieve mensen. Dat waren 10 redenen waarom je negatieve mensen zou moeten mijden als de pest. Ik denk dat we allemaal diep van binnen ons beste leven willen leven. Zelfs negatieve mensen. En de enige manier om je beste leven te leven is door bewuster te worden. En alle negatieve vibes te verwijderen uit je leven en jezelf. En je focus te richten op hetgene wat je gelukkig maakt. Laat me weten in de comments hier beneden wat jouw ervaringen zijn met negatieve mensen. Vond je deze video leuk? Klik dan even op die like-knop. Wat er dan gebeurt is dat YouTube mijn video's vaker laat zien aan de mensen die deze info kunnen gebruiken. Vind je onderwerpen als deze leuk? Abonneer je dan zeker op mijn kanaal. Mensen, zorg goed voor jezelf en de mensen om je heen. Wees de beste versie van jezelf elke dag en ik zie je in de volgende video.